Goedenavond, de highlights voor vanavond. Colombia die gaat als eerste kwartfinalist door in de Copa America. De Verenigde Staten die speelden gisteravond hun tweede wedstrijd. Serena Williams die is best betaalde sportsvrouw. Onze nationale selectie die gaat door in de Caribbean Cup en Neymar aangeklaagd voor fraude. Dit is Sport Elite Daily Update. Gisteravond hadden wij twee wedstrijden in de Copa America Centenario. De eerste wedstrijd op de avond was de wedstrijd tussen de Verenigde Staten van Amerika tegen het team van Costa Rica. De Amerikanen waren met 4-0 te sterk voor Costa Rica en wisten op zo'n manier hun eerste overwinning te boeken tijdens deze editie van Copa America. Pemberton waits. All eyes on Clint Dempsey. He delivers. It's his 50th international goal at Copa America Centenario. It's a half century. Swift to pass again. Bedoya's up with him on the right. Dempsey might fancy it himself. He does. It's left now to Jones. Jermaine Jones claims United States second. Wood with his back to goal, but a chance to turn. Oh my word! What a finish that is from Donny Wood. Defender might have been a little tighter, but Wood's turn was quick and his finish was deadly. It's one back for the States here. Susi, can he finish it? He has finished it. That's 4. 4-0 winners against Costa Rica. Their Copa America is up and running. Make no doubt about that. Colombia die plaatste zich als eerste land voor de kwartfinales van de Copa America. Zij versloegen gisteravond het team van Paraguay met 2-1. 2 doelpunten voor het team van Colombia werden gescoord door respectievelijk Carlos Bacca en James Rodriguez. Enige doelpunt aan de zijde van Paraguay werd gescoord door Victor Ayala. En naar mijn mening is dat tot nu toe het mooiste doelpunt tijdens deze editie van Copa America. Obviously took a touch the first time. It's into the net. It is into the net for Colombia. Carlos Bacca registers his first goal of Copa America Centenario. To go 2 behind. This is James to drill it across there. Away by the goalkeeper, and he was fouled. And although the ball ends up cracking against the uprights. Top of the defender, they put themselves under pressure here. Colombia maybe in for a second. Oh, vital challenge again, but the opportunity may then present itself. It's 2 for Colombia. They're running away with this one. James is on the mark again. Game on. So it comes away fortuitously for Paraguay here. What a goal! It's an absolute. The match still be surely not now. Colombia bring it away. The referee raises his arms. It's Colombia, but it's the Colombian supporters who are reveling. De Caribbean Cup. Onze nationale voetbalselectie die wist zich als een van de 4 beste nummer 2's te plaatsen voor de derde ronde van deze Caribbean Cup. Onze nationale voetbalselectie die moest wachten op de resultaten van de wedstrijd die eerder gisteravond werden gespeeld tussen St. Kitts en Nevis tegen het team van St. Vincent en de Grenadines. In de derde ronde komen er 3 landen erbij en het zijn 3 landen die tot nu toe beste voetbal leveren. Ik heb het over landen zoals Jamaica, Haiti en het team van Trinidad en Tobago. Dus voor onze jongens wordt het best wel moeilijk als zij uiteindelijk tegen een van deze 3 landen moeten spelen. Serena Williams, de 34-jarige tennisser, die is volgens Forbes best betaalde sportsvrouw.
Serena Williams die wist voorbij te gaan naar haar aartsrivaal Maria Sharapova. Sharapova die heeft heel veel geld misgelopen. De reden waarom Sharapova die werd positief getest tijdens een dopingcontrole. Wat is er namelijk gebeurd is dat deze Sharapova grote sponsoren kwijt is geraakt, voor respectievelijk Nike, Tag en niet te vergeten Porsche. Door haar dopingschandaal verliest Sharapova zo'n 21 miljoen US dollar. Hello everyone. Thank you for being here on such short notice. However, headlines took an unexpected turn when Sharapova instead informed the world that she had tested positive for a banned substance. A few days ago, I received a letter from the ITF that I had failed a drug test at the Australian Open. I did fail the test and I take full responsibility for it. Het Openbaar Ministerie van Spanje die gaat Neymar Jr. vervolgen. De aanvaller van Barcelona die maakte in 2013 de overstap van Santos naar Barcelona. Maar wat er namelijk is gebeurd is dat er een bedrag van 57 miljoen US dollar bekend was gemaakt voor deze transfer. Maar volgens het Openbaar Ministerie kloppen de cijfers helemaal niet. Een investeringsmaatschappij die heeft andere cijfers gepubliceerd en daar werd bekendgemaakt dat Neymar de overstap van Santos naar Barcelona maakte voor een bedrag van 88 miljoen US dollar. Niet alleen Neymar Jr., maar ook zijn vader die wordt vervolgd door het Openbaar Ministerie. Zo eveneens ex-voorzitter van FC Barcelona, Sandro Rosell. Zijn moeder, de moeder van Neymar Jr., die wordt ook vervolgd omdat zij namelijk ook heel veel geld uit het familiebedrijf haalt die in Neymar Jr. heeft geïnvesteerd. A relaxed Neymar has appeared at a Spanish court where he's given evidence in relation to the conditions of his transfer to Barcelona. His former club Santos alleged the full details of the 2013 move were not completely disclosed. The deal was initially reported to be worth 57 million euros, but investigations later exposed at least a 26 million euro deficit. Fans of the Brazilian gathered outside the courthouse in Madrid to offer their support for the Barca talisman, some even suggesting it was a conspiracy against the Catalan club. In the same year, exclusively in the same, Messi and now Neymar. It's always Barcelona players. De 39-jarige Italiaanse voetballer Francesco Totti die gaat zijn contract verlengen met nog eens een jaar. Hij blijft dus tot medio 2017 getekend onder contract bij AS Roma. Francesco Totti die is bij Roma recordhouder met meeste wedstrijden gespeeld, 758 wedstrijden. Hij is ook nog doelpuntenrecordhouder bij de Italiaanse grootmacht met zo'n 304 doelpunten. Francesco Totti die won in 2006 de Wereldbeker door het team van Frankrijk te verslaan. Francesco Totti die blijft dus nog 1 jaartje bij AS Roma. Tackle on Felipe Anderson says Rosato. Now Iturbe looking to get around Basta. Jajic inside the 18. Strootman gets his first touch across for Totti, who's pulled one back. The captain has half the deficit and now stands alone as the top scorer in Serie A in the Derby della Capitale. It's his 10th Derby goal. Laying it off for De Rossi. Suddenly the possession game of Roma battling Lazio back. The cross is redirected and back into the net as Totti strikes again. 64th minute, make it 11 in the derby, and we're tied at 2-2. Joint top scorer in the Derby della Capitale in all competitions. De voorzitter van de Surinaamse Bodybuilding Bond die zegt dat de bodybuilders zich niet druk hoeven te maken over de geplande bodybuilding wedstrijden. Alle wedstrijden die gaan normaal door. Hij zegt wel dat er in overleg met de verschillende sportscholen gekeken zal worden om de nationale kampioenschappen die gehouden moeten worden op 27 augustus met een maand te verschuiven. Winston Wilson die zegt ook dat er op aanstaande 11 juni de eerste algemene ledenvergadering zal plaatsvinden.
De NBA Finals. Vanavond vindt Game 3 plaats tegen de Golden State Warriors en het team van de Cleveland Cavaliers. De Cleveland Cavaliers die moet vanavond de 2-1 proberen te maken, maar op het moment dat de Golden State Warriors op 3-0 voorsprong komt, ja, dan hebben ze nog 1 wedstrijd te winnen om op zo'n manier de kampioenschap binnen te slepen. De Golden State Warriors die staan dus met 2-0 voorsprong op het team van de Cleveland Cavaliers. Aan de kant van de Golden State Warriors is de man himself Curry er helemaal klaar voor. LeBron James en zijn teamgenoten die moeten dus vanavond alles op alles zetten om ervoor te zorgen dat ze tenminste hun eerste wedstrijd kunnen winnen. Next man up. We're down to 0-2 and we can't afford to to look and say, wow, Kev's not playing. What we're going to do is next man up because it's a must win for us. So obviously his health is very important. But in the situation we're in now, we got to stay confident, and whoever coach decides to give the nod to got to be ready to go, and everybody else got to step up. I have a kind of a point forward that I play with, a great player like that comes down and he can also be the general. And over the last year and a half, I've just learned how to play in between with that, as well as letting him do what he does. And he's getting downhill and he's spraying out to myself, Swish, and RJ and Kevin, and we just have to be ready to knock down shots. AMS wint ruim in de scholenbasketbalcompetitie. Met maar liefst 72-29 wist de algemene middelbare school het team van AT Calor te verslaan. De grote man aan het team van AMS was Daniel Zebeda, die maar liefst 30 punten wist te maken. Aan de kant van Calor school was dat Andwille End met 9 punten. De overige wedstrijden won Christelijke Havo met 32-29 van het team van Sint Cecilia. En VWO 4 STS 2 werd 50-41 in het voordeel van de VWO 4. In de U17 klasse won Berkenveld met 48-45 van Kerklaan. 27 jaar terug op 7 juni was een zwarte dag in de geschiedenis van Suriname. Het is namelijk zo dat op 7 juni er een verschrikkelijke vliegramp plaatsvond waarbij 127 mensen kwamen te overlijden. In die 127 mensen zaten er 15 talentvolle Surinaamse voetballers die speelden voor het kleurrijk elftal. Op 20 september 1989 speelde het Nederlands elftal een benefietwedstrijd tegen de kleurrijk elftal. Ter nagedachtenis van alle slachtoffers van deze ramp. We sluiten vandaag af met enkele beelden van die wedstrijd. De ideale positie voor Ronald Koeman. 20 meter recht voor het doel en als een streep, als een granaat vliegt hij erin. Thijs Liebrechts 4 mensen heeft gewisseld. Hiele in het doel. Bosman in plaats van Kieft in de spits. Verkuil. Fred Rutte. En hier is Henny Meijer die binnen de minuut de gelijkmaker aantekent. Nou, dat is een mooi begin van die tweede helft natuurlijk. Meijer die Van Tichelen uitspeelt. Rutte die nog niet het idee heeft dat hij meedoet. Vergeet echt goed in te grijpen en Meijer scoort 1-1. En eigenlijk hoort het ook zo. Kijkers, dat was het voor deze aflevering van Sport Elite Daily Update. Morgenavond kunt u weer genieten van ons Sportjournaal. Ik ben Giovanni Bram en ik wens u een fijne avond verder.